Het is de tijd van versieren. De kerstboom dan toch. Maar hier denken ze daar iets anders over. De tractor, die mag versierd worden. En hoe ze dat doen, dat gaan ze laten zien. Wie staat er naast me? Ik ben Danny de Smet, ik heb een akkerbouwbedrijf in Roede. Ja, en we zijn hier voor iets speciaals. Ja, speciaals. Een week of wat geleden en Marijn en Katrien Uiterwilgen uit Sint-Kruis het idee aangevochten om een verlichte tractortocht te doen in Zeeuws-Vlaanderen. Dit is een idee wat in Brabant al een paar jaar op gang is gekomen. En ze hadden het idee om dit te doen en ik dacht ook het is leuk dat zij dat willen organiseren om daaraan mee te doen. En blijkbaar is dat idee al redelijk goed bevonden in het Zeeuwse, want we hebben nu al een deelnemer of 45 die gaan meedoen woensdagavond 27 december bij de verlichte optocht. Ja, je bent eigenlijk bezig geweest met alleen maar versieren. Het is toch een keer wat anders dan de kerstboom versieren of een vrouw versieren, lijkt me. Ja, dat is zo. Kijk, akkerbouwers die doen natuurlijk ook graag vrouwen versieren, maar hun tractor dat is natuurlijk toch hun ding. En dat was ook het idee van Marijn en Katrien. Ze zeiden die tractors dat is een boer zijn trots. En er zijn ook heel veel jongeren hier in de buurt die ook een tractor berijden en ze wouden dat toch eens doen in een verlichte optocht. En tussen kerst en nieuw is natuurlijk toch een redelijk rustige periode in de landbouw. En om dan eens met z'n allen eens op een rondrit te gaan en de tractor mooi te versieren, ja, dat is toch wel leuk.